Volop drukte op de bouw- en belipjedij van bouwbedrijf Skultanus in Kalmersweg. Ze vieren op deze wijze het 100-jarige bestaan. Nou, we hadden bouw- en belipjedij betocht om vooral de bouw te promoten. En jeugd en jongeren wat dwan te leren en te vieren wat de bouw inhoudt. Wat is er even voor de jeugd en de jongeren te doen? Nou, kraan draaien, staat om die hinderschenkist, vogelhuisje timmeren, morkenmetselen, dakpannen lezen, stroomkringen aanlezen, rietdekken en dan volle meer. Wie wil lekker graag dat band die goed bij de hand binnen, dat ze zich waardeerd viel, dat er genoeg toekomst lijkt bij de praktische vakken. En ontdek maar wat is in talent. Zit er wat talent tussen de band? Absoluut, ja. We gaan per mensen die kunnen metselen, die kunnen haast na je weken wel beginnen. Ik ga je het vogelhakje maken met dat riet, metselen en speakerslijn. En hoe gaat dat alle jaar? Ja, gaat wel redelijk. Was letter de bouwen in? Ja, En welke kant wil stop in de bouw? kraanmachinist. Ja, dat ken je, hoor. Dat ik snel kan hoeven. Ja, dat ga ik al in. Wat vonden ze het leukste? Vogelhuisje meidje. Was letter de bouwen in? Nou, dat weet ik nog net, maar ik wil wel letter waarschijnlijk vrachtwijze verwerken. Skultanus bouwt nou al 4 generaties. En door de toekomst zit burgemeester Kramer dan ook net in. Nou ja, Libje is bouwen. En deze generatie doet het nou, maar dan kom ik naar je generatie, jongen. En als je zegt, ja, hoe je het vogelhuisjes maken om raaktimmeren wordt, dan denk ik, er is hoop. Hij is zelf ook een vogelhoeskiel op timmeren. Nee, daar heb ik me maar net om ergen, want dat is mijn kwaliteit helaas net. Ik ben net zo van de bouw. Nee. Nou ja, je zo'n familiebedrijf wat 100 jaar besteedt, dat heb je net heel vaak. Dus het is heel bijzonder en ik heel wichtig voor de mierskip hier in Kalmersweg dat zo'n bedrijf er is. Dus daar ben we als gemeente graag bij.